Oké, ik doe Dit die als speling en dan krijgen we hetzelfde als vorige keer. Ja. Goede positie. Die biercontroller staat aan nu, alles staat aan. Netjes branden. Oké. Zullen we het gewoon doen? Dan gaan we. Ja? Arne, kom! Met de andere camera filmen. Ja! Woehoe! Ja joh, kom op! Ja, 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 ja! Ik ren en op het ene moment zie je de grond onder je vandaan verdwijnen. En op het andere moment heb je dat intense vrijheidsgevoel van gewoon, ja, dat is het enige gevoel wat je hebt als je vliegt. Echt een fucking magisch moment. Fuck. Ah, het is echt het lekkerste moment wat ik gewoon ooit in mijn hele leven heb gevoeld. Maar